Hallo allemaal, leuk dat jullie weer kijken. Mijn naam is Victor, achter de camera staat Gerard en wij zitten vandaag in de Bolle Oost. Dit is een dubbelnet systeem. We hebben het zijn twee vlakke netten waarbij de tulpjes tussen zitten. En zoals je hier kan zien, we rooien een plak grond. Ja. Twee netten met de bollen ertussen. Draait enerzijds deze kant op, dus de grond die eronder zit, die gaat rechtdoor. Dan draait hij nog een keer deze kant op, dus dan krijg je de S. De grond die er boven zat en dan onder zit, die valt aan deze kant. Dakje naar de zijkant, komt hij dan de zijkant uit. Okay. En wat je aan de bovenkant overhoudt, zijn twee netten met de tulpen ertussen. Ja. Bovennet gaat bovenlangs, wordt daar opgerold. Ondernet gaat onderlangs, wordt hier opgerold. En de tulpen gaan rechtdoor de kist in. Zeg, je moet het eigenlijk zo zien. Het is eigenlijk tulpen in een netzakje. Stop je onder in de grond, 10 centimeter diepte. En in het voorjaar, in de zomer, dan trek je als het ware het netzakje trek je weer de grond uit. Ja. Waarbij de bolletjes dus in het netzakje nog steeds zitten. Die zijn als het goed is gegroeid. En tulpenbollen blijven dus in het netzakje. Met een aardappel kan je dat niet doen. Maar nee. Tulpenbollen blijven dus in het netzakje. Dat is eigenlijk het principe. En ja, de rest is opsmuk. En waarom eigenlijk een netrooier ten opzichte van een gewoon normale ongebouwde aardappelrooier? Nou, tulpenbolletjes zijn veel kleiner, hè? Dus dan moet je uitzeven. Als je die kleine bolletjes wil bewaren, dan heb je een hele fijne zeefmat nodig. Okay, en als je op die zware grond, hebben wij betere resultaten in de broeierij, dus voor de bloemproductie. Ja. Dus we willen graag op zware grond telen. Ja, we willen ook die kleine pitjes mee naar huis. Dus, ja. Het allerbelangrijkste is om de vrouwtjes tevreden te houden. En, is zo? Ja. Worden die tevreden van bollen? Van bloemen, hè? Van bloemen. Oh ja, klopt. Ja. Het zo zien, de tulpenbol is eigenlijk al een fabrikaat. Het einddoel is de bloem. Daar telen we de tulpenbollen voor. Vond je het ook een hartstikke leuk filmpje? Geef even een dikke duim en een reactie onder het filmpje. En vergeet vooral niet te abonneren op ons kanaal. Ik zou zeggen, tot de volgende keer. Ik heb dit systeem even bedacht. Die moet bijna een Nobelprijswinnaar zijn, denk ik. Is er eigenlijk een Nobelprijswinnaar voor techniek of zo?